Rotterdam kent heel veel pop-up shops, maar deze is heel bijzonder. Oude archeologische opgravingen, kunst met ledverlichting en mooie schilderijen. Nou, ik ben echt heel erg benieuwd. Ik ben van Lumic en wij maken lijsten waar ledstripjes in zitten met een afbeelding daarvoor. En die afbeelding kan variëren van wolken in je plafond tot kunst, zoals we dat hier eigenlijk op de main te laten zien. Hey Lars, ik zie naast de ledverlichte schilderijen zie ik ook heel veel gewone schilderijen. Hoe zit dat precies? Ja, wij krijgen deze ruimte aangeboden van Heijmans, het bouwbedrijf wat hier achteraan het bouwen is. Kregen we deze ruimte aangeboden en die 500 vierkante meter was net iets te veel voor ons. Dus ik heb Timon erbij betrokken van Me Like Painting en Robert Rost met zijn eigen galerie om deze ruimte te vullen. Nou, dit is dus een van de welbekende kunstenaars uit deze gallery. Welkom, stel jezelf eens even voor. Hoi, ik ben Timon Ferenc de Laat van Me Like Painting. Okay. En jij exposeert hier dus? Ja, onder andere. Ja, 4 exposities onder 1 dak. Waaronder 2 jongens die schilderen, Lars van Lumic en Heijmans. Die hier een expositie heeft met de opgraving die ze hebben gedaan. En wat vind jij ervan dat je hier mag exposeren? Ja, dat is een buitenkans. Wie had ooit gedacht zeg maar, dat we op de Main zouden zitten? Ja, dat is eigenlijk... Toplocatie. Ja, absoluut. Het rare is, samen met Robert, de jongen met wie ik hier ook zit, die ook schildert. Een paar maanden geleden hebben we de gedachte gehad van hoe tof zou het zijn zeg maar, als we hier ooit zouden kunnen zitten. Maar nooit gedacht dat het ook echt zo ver zou komen. Maar ik zie hier heel veel schilderijen, ik zie hier geen LED-panelen hier. Waar zijn die dan? Ja, de LED-panelen die zitten achter de foto's of achter de schilderijen die digitaal bewerkt zijn. Oké, dus die schilderijen hierachter, dus die van Rotterdam en deze, dat is dus allemaal met jullie, met Lumix LED-panelen? Ja, het is allemaal met Lumix-panelen. Dus of dat het nou fotografie is vanuit New York of een schilderij van Rotterdam, het kan allemaal. Heb je al wat verkocht? Ja. Hoeveel? Hoeveel? Ja, een aantal schilderijen. Ja, hier en daar. Dat gaat gewoon door. Lekker rijk aan het worden nu? Nee, voor het rijk hoef je het niet te doen. Nee. Puur voor de kunst? Nee, voor jezelf. Gewoon, voor jezelf? Ja, gewoon lekker bezig zijn. Leuke dingen doen. Ik denk dat dat belangrijk is. Die cap die je op hebt, die is geloof ik ook van jouzelf, hè? Ja. MLP, Me Like Painting. Me Like Painting. Ik ga het niet meer zeggen, want dan lijkt het wel een reclamespot. Ik heb nog een ander galerietje. Ook een pop-up winkel op de Wena Zuid, 152. Vlakbij het casino. Ik heb mezelf kunstzinnig verrijkt op mijn vrije zaterdag, dus ik hoop jullie binnenkort ook.